hebben een vlog voor jullie. Zo, en ik kijk recht tegen de zon. En dus als ik mijn ogen een beetje raar heb, weet je door. Dit is op woensdag. Zien jullie deze vlog, het is zaterdag. Want we hebben bedacht om misschien, we houden niks vast, maar elke woensdag ook nog een vlog op te loaden. Dus twee video's per week. En dan gewoon in het weekend een uitlegvideo en dan woensdag een vlog. Maar ook niet alleen het leven bij Feyen, maar ook ja, een vooral beetje. Wel op de dagen dat we naar Feyen gaan, maar ja, ook maar voordat zeg maar, we naar Feyen gaan. Dan. Gewoon als we met z'n tweeën zijn, maar echt vooral bij Feyen, want daarvoor. Niet op school of zo. Nee, want daarvoor hebben we natuurlijk dit kanaal. Dus het is eigenlijk bij Feyen gewoon vlog. Maar we gaan zo een cake bakken. En we laten alleen eventjes, we gaan niet uitleggen zo, maar we hebben gewoon. We willen een regenboogcake. Ja, en dus. Niet dat het gaat lukken. We laten gewoon eventjes zien als we de kleurtjes hebben en hoe die eruit is gekomen. Dus dat. En dan gaan we daarna naar Feyen toe. Ja. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. Maar op woensdag zal de kwaliteit niet altijd even goed zijn, want ik heb dan. Ja, het wel gewoon druk in de week. En dan moet ik het wel gewoon, want ik wil heel graag video's maken. Alleen dan is de kwaliteit wat minder goed, want dan moet ik heel veel overplaatsen en zo. Dus, maar wel gewoon goede, beter als al is de video, zeg maar. Daar ging mijn lip los. Sorry. Maar wij gaan dus de taart pakken en daarna naar Feyen. En dan ja. Zie je die straks weer. We zijn een taart aan het bakken met allemaal kleurtjes, want we gaan een regenboogtaart pakken. Dus jullie zien straks het eindresultaat. Maar waarschijnlijk helemaal aan het einde van de vlog. Want we gaan tussendoor naar Feyen doen. De taart kwam in de oven. We zijn opgekleed. De taart. Bijna. De taart hebben we gebakken. Hij staat nu in de oven. En moest er een uur in. Dus we gaan naar Feyen toe. En dan haalt mijn vader hem eruit. Dank je, pap. Maar ja. Ik ben even mijn haar aan het doen, sorry. Dus dan gaan we naar Feyen toe. En waarschijnlijk zijn we er rond 3 uur, want het is nu 3:05. En iets voor 3 zijn we dan bij Feyen. Dus het is heel lekker weer. Want het heeft vannacht gesneeuwd. Het is maar echt een heel klein beetje nog bij ons. Want het is echt, het is alweer gesmolten bijna. Maar de zon schijnt heel mooi, dus wordt leuk. We zijn bij Feyen aangekomen. Pien gaat nu ons eten. Heb je geen middag gegeten? Nee, ik heb geen middag gegeten. Ah, daarom had ik geen middag. Ik ben geen middag. Pien eet altijd hard. Ja, dat is echt veel lekkerder. En we gaan eventjes naar de ponies toe. Is het? Ligt er nog sneeuw in? Ja. Hé, hey, schatjes. En staan ze op dat voor het voetjes wassen. Denk ik. Nee. En sneeuw! Eerste sneeuw dit jaar! Maar het is alweer weg. Sneeuw is alweer weg, hè? Oh, als ze nou weer gaan wegrennen, dan word ik echt gewoon boos. Ja, inderdaad. Echt. Gisteren wouden ze dus gewoon niet meekomen. Of wel, anders trapten ze ons. Geen maar sneeuw staat, eten! Er staat de stroom op, hè? Dus even dat je het weet. Nou, daar staan ze! En de Feyen staat achter mijn hoofd. Het schattigste is voor mij. Ah, Feyen is. Nee, Reentje is ook wel schattig. Ja. Mijn broertje moet nou Reentje leren voor Frans. En Hanje betekent opruimen. Maar goed, we gaan dus even pakken. En beter rennen ze dan niet weg, hè? Dit keer. Tot zo. Het bakzacht is een waterplas. En kijk. En ijs. Het is een beetje ijs. Je maakt het ijs kapot, Floren. Je ziet het denk ik niet echt heel goed op de camera. Floren Brown. Maar. Dus ijs. Dus wat? De bak is bijna. Gelukkig niet bevroren. Tada. Nou, ik zit nu achterop bij Reentje. Bij mij. En je zit cool. Op Reentje en je zit achter maar Reentje, mij. Reentje en Pien is aan het galopperen. Maar Reentje, die is echt vierkant. Dus dat zit echt heel lekker. En sorry voor de zon als je het niet kan zien. Maar de zon is shining. En zo are you. Ik ben ik. Ik weet niet of het bedoeld, maar dat maakt niet uit. Daar zit ze. Hey, wil je een genop achterop? Nee, nou, ik weet niet of dat er goed komt. Nee, daarvoor. Maar wij gaan dus eventjes rijden. Ik kom er even bij. Er is Pien. Oh. Nou ja, wij gaan dus even
fire stoppen. Want ik moet even de balk aan de kant leggen. Want, niet on fire. Jessie en Flore gaan samen galopperen zonder zadel. Op rentje. Woehoe! En Fire en ik gaan even wachten. En dan gaan wij daarna galopperen. Hola. En zij gaan nu, nou ja, in die hoek bij de H. Gaat het gebeuren, dames en heren. Het spektakel van het jaar. Ze zijn aan het draven. I can fly. En daar gaan ze zonder zadel op Ranger. Sorry als het beeld heel erg hobbelt, want ik zit natuurlijk gewoon op fire. En de zon. En de zon is heel irritant. Weet je hoe? En nu zie je niks meer. En daar zijn ze weer. Ze zijn niet geflikkerd helaas. Gaan we even stappen. Nou, dat was het alweer. Nou, Faye staat weer in zijn weidje. En hij is even aan het zoeken, want hij stond net achterin. Ja, ik moet even het hek open doen. Hi. Pien was even aan het klauteren. Of Pien, doe jij het hek even open? Komt er eentje eraan stomen. Maar wij gaan zo naar... Maar ik weet niet of het... Oh ja. Nou, ik ga even... Reentje gaat rennen. Reentje! Nou ja, Faye... Ja! Zij rent! Faye gaf hem even een chagrijnige blik. Maar het is heel mooi, want de zon die gaat onder. Maar wij gaan nou naar huis toe. We zijn weer bij mij thuis en Pien die gaat zo naar huis toe. En we hebben net echt al bijna heel de taart opgegeten. Zo is het iets zoals jullie net gezien hebben. Met de kleurtjes. En ja. Hopelijk vonden jullie het leuk. Dit spel is echt geniaal. Je ziet het niet. Het is echt heel leuk. Maar zoals jullie net gezien hebben, was het best wel leuk bij Fire. Nou ja, eigenlijk is het altijd leuk daar. Maar goed, hopelijk vonden jullie de video leuk. En vind je het een leuk idee om elke woensdag te vloggen? Ja, als je het een leuk idee vindt, zodat we twee video's zetten en op woensdag vloggen. Sorry. Doe dan een duimpje omhoog. En het zijn waarschijnlijk vlogs dat we in het weekend bij Faye zijn. En tot zaterdag dan. Doei. Doei.